Good morning, Rijntje. And every morning I'm going to check the other and look what's happening. Whoa. Hey, krijg je zo'n vuiltje? And they got some extra grass until there. Rijntje. Oh. Almost coming. Doe maar. Hey, Spidey. Fresh water. Oh. Kom maar. Kom maar bellen. Oh. Kom maar, Sally. Kom maar. Hé, Blomke. Nou, doe maar. Kom maar. Kom maar. Kom maar. Kom maar, kies je van langs. Kom maar. Kom maar. Goed zo. Kom maar. Goed zo, Blomke. Goed zo. Braaf. Goed zo. Braaf. Goed zo.
Kom maar bellen. Kom maar. Bellen. Kom. Kom maar. Kom maar. Kom je maar. Kom maar. Goed zo. Kom maar. Ik is er echt langs. Goed zo. Hé, hey, braaf. Goed zo. Kom maar. Kom maar. Goed zo. Braaf hoor. Goed zo. Oh, kom maar. She comes after me. Oh. Ja. Goed zo. It's okay. Hey. Hey, Blomke.
Blomke. En Bella. Sally. Yveske. Rijsie. En Rijntje. There are a lot of horsels. Bremsen. I don't know the English word. And they are irritating the horses. There's one. Blomke en Bella. Hey, die is voorbij. Kom maar, Sally. Bella. That's for Sally. Blomke.